Donderdagavond dachten de bewoners van de Voorsterkamp in Nijmegen nog dat alle waterproblemen opgelost waren. Maar toen ze vrijdagochtend onder de douche wilden stappen, bleek er toch een nieuwe lekkage te zijn. Een grote teleurstelling na de blijdschap van donderdagavond. Want het spoot eruit en ik jubelde. Ik deed net of er een doelpunt gevallen was. Dus, dan kon je douchen, net als alle andere mensen hier. Toen hadden we water en we konden badderen, et cetera. En vanmorgen even je tanden poetsen. Ik had mijn voorraad water, had ik weer de planten buiten op het terras gegeven. En ik wil lekker in mijn bad stappen. En ik denk, moet even de leidingen door. Geen water. Nou ja, dan gaat je een licht op van het is foute boel. Dus je kleed je aan en je gaat naar buiten, je gaat naar de mensen toe. En toen kwam de boodschap dat er weer een lek gevonden was. Maar en ook weer betreffende hier in de flat. Dus, ja. Maar wat ik wel heel fantastisch vond, ik zeg, ja, nu heb ik al mijn water weggegooid. Ik zeg, hebben jullie dat punt, want dat slaan ze een bron of zo, hebben jullie dat weer aangesloten? Toen zei die ene jongen, die zei, ja, nee, er komt een pallet met flesjes. Maar ik had al flessen bij me, dus ik loop toch even voor de zekerheid naar dat punt toe, waar water te krijgen was. En die ging, dus ik heb mijn flessen weer gevuld. Ik ben emmers gaan halen, 2 emmers gevuld. En terug naar huis. Dus ik heb me enigszins weer een beetje voorbereid. En wat ik er wel dus nu mee gedaan heb gekregen, dat water blijft voorlopig staan, ook in die 6 flessen en ook in mijn emmers, want je weet het maar nooit. Dat heb ik eigenlijk nu voldoende. En daar is door de werkmensen gezegd dat we plusminus 2 uur misschien weer water hebben. Maar ja, ik denk niet alleen bij mij, maar bij andere bewoners, dan kruipt er toch een stukje onzekerheid naar boven. Dus we houden gewoon het water aan en wachten maar weer af. En doen de kraan maar weer open en weer dicht. Totdat er weer water is. Vrijdagmiddag rond 2 uur meldde Vitens dat de nieuwe waterproblemen inmiddels volop zijn.